Sono Antonio, non stai back, non stai live. Welkom, bom ministro que nós mesmo mais eu plataforma entrevista ku. Nós também temos um convidado especial junto com nós e também temos um colega especial junto com mim, a Net Notei, que me diz Cynthia tá junto com nós. Cynthia, welkom, bom ministro, conta Cuba. Danke, boa noite, Javier. Danke, muito bom. Esperando, esse neo com abrir 21, dus nós tem. Como é que vamos? Muito bom, me também tô esperando esse neo hoje. Eu me sabe que lá mesmo tiki esse tá cai, pero tava da net esse tiki também. Dus daar betaal je mentana keer met de media te zien bimbro. Se é bem leuk, se je nog bem também pode ir rápido. A mim também quando mais checa assim bem, pero goed, nós está preparado either way. Boa noite também natureza. Um invitado especial, ela que nós indicamos a emissora, e assim nós estamos a tempo também. Nós temos Jorien, nog een keer de achternaam was? Jorien Buiten. Buiten, ja, Jorien Buiten. Onze gast van vandaag. Jorien, spreek jij een beetje voor je mens? Eigenlijk veel te weinig. Ik kan in ieder geval zeggen, buon tardi, buonanotte, contacubo. Geweldig om in het programma te zijn. Dus liever natuurlijk het interview moet wel in het Nederlands of in het Engels. Want ik kom uit de Maarten, maar ik ben momenteel wel op Curaçao. Oh. Nou, dan willen wij graag even horen, wie is Jorien Buiten? Ja, nou, Jorien Buiten is geboren en getogen in Den Haag. De dochter van beide onderwijzers. Mijn moeder is vanuit Sint Maarten naar Nederland toegekomen voor de kweekschool. Daar heeft ze mijn vader ontmoet. En zoals we nu ook nog steeds op de eilanden merken, is het soms heel moeilijk om een baan te krijgen. En daarom is mijn moeder eigenlijk in Nederland gebleven. En daar heeft ze mij gekregen en ook mijn broer. En op die manier ben ik dus geboren en getogen in Den Haag. Maar later, en altijd natuurlijk gedurende mijn hele leven, altijd op vakantie geweest. Ik heb hier tantes en ooms wonen op Curaçao en veel familie op Sint Maarten. Ik kom van een grote familie, vooral van mijn moeders kant. En ik ben in Voorburg opgegroeid, op Erasmus Universiteit gestudeerd. En toen ik de kans kreeg om inderdaad mijn stage te lopen bijvoorbeeld, heb ik er gelijk voor gekozen om die op Sint Maarten te doen. Ik wilde met name ook natuurlijk veel meer mijn familie nog beter leren kennen. En ik studeerde gezondheidswetenschappen, beleid en management gezondheidszorg. En toen kon ik mijn afstudeeronderzoek houden over het toen nieuwe ziekenhuis. Nu ook weer relevant. Ik zie hier op Curaçao ook weer een nieuw ziekenhuis na het Elisabeth ziekenhuis natuurlijk is gesloten. En wat kan ik nog meer over mezelf vertellen? Ik ben inmiddels natuurlijk ook al lang moeder van 2 zonen die opgegroeid zijn op Sint Maarten. Want ik deed mijn stage op Sint Maarten en ook ik ben geconfronteerd natuurlijk met de gebrekkige mogelijkheden om baan te vinden, een kans en gelegenheid te krijgen om mijn carrière daar verder op te bouwen. Dus ik ben teruggegaan naar Nederland. En heb daar als consultant gewerkt nadat ik mijn studie afronde. Beleid en management gezondheidszorg heb ik als organisatieadviseur in Gouda gewerkt, 5, 6, 7 jaar. En tot mijn moeder me een bericht stuurde en zei, volgens mij is dit de baan waar je op zit te wachten. En dat was directeur gezondheidszaken op Sint Maarten. Dat is dus de lokale GGD, zoals jullie me ook kennen op Curaçao. En zo is mijn carrière op de eilanden begonnen. Directeur gezondheidszaken, veel gedaan voor de opbouw van de gezondheidszorg, collectieve preventie, de uitbouw van de geestelijke gezondheidszorg, zodat er meer voorzieningen op het eiland aanwezig zijn en mensen niet alleen maar hoeven uit te vliegen als er een probleem is. Dus opbouw van de gezondheidszorg, met name ook collectieve preventie, zodat inderdaad overgewicht, hoge bloeddruk, diabetes veel meer aandacht krijgen op de eilanden. En daar hebben we allemaal last van, dat is wat we gemeenschappelijk hebben. En dat heeft ook te maken met ons DNA. En daarna werd ik ook secretaris-generaal, dus ik krijg meer onder mijn hoede. Belangrijk vond ik het altijd om bezig te zijn met de publieke sector, met maatschappelijke vraagstukken, maatschappelijke resultaten boeken. Met name rond kwetsbare mensen op onze eilanden vond ik het altijd belangrijk om te proberen verschil te maken en me daarop in te zetten. Eerst dus als manager en als secretaris-generaal bij de opbouw van het ministerie van Volksgezondheid, Sociale Ontwikkeling en Arbeid toen de Nederlandse Antillen ging ontmantelen.
Dus dat gedaan. Maar ik vind het ontzettend belangrijk om te blijven bewegen. Mobiliteit is ontzettend belangrijk. Dat je er inderdaad de gelegenheid krijgt om andere bijdragen op een ander vlak bijvoorbeeld te leveren. En dat werd toen voor mij in 2014 het ministerie van Onderwijs, Jeugd, Cultuur en Sport. Daar heb ik ook als secretaris-generaal gewerkt. Ontzettend mooie dingen, belangrijke zaken. Ik vind onderwijs ontzettend belangrijk op onze eilanden, maar ook in Nederland bijvoorbeeld rond deze Tweede Kamerverkiezingen. En als secretaris-generaal gewerkt. Een korte periode minister geweest van Onderwijs, Jeugd, Cultuur en Sport. En ja, na Irma natuurlijk was er ontzettend veel gaande op Sint Maarten met de wederopbouw. En toen hebben ze gevraagd of ik als gevolmachtigde minister in Den Haag wilde werken. En dat heeft heel veel te maken met mijn rol als bruggenbouwer. Met mijn vermogen om zowel de Nederlandse, de Haagse als ook de Caribische cultuur met elkaar in contact te brengen. In het belang van de Caribische eilanden. En toen heb ik dus in 2018 en 2019 als gevolmachtigde minister gewerkt. Belangrijk inzet op voor inderdaad studenten, met name de Caribische studenten, maar ook natuurlijk de politieke vertegenwoordiging. En ook kansen op het gebied van diplomatie, buitenlandse betrekkingen, economische en handelskwesties voor de Cariben, met name toen natuurlijk ook voor Sint Maarten. En ik kwam januari 2020 terug op Sint Maarten. Ik had goede relaties, ook met Tweede Kamerleden opgebouwd. En ja, D66 heeft een hele duidelijke pro-Koninkrijk, dus pro-Caribe agenda. En op grond daarvan hebben ze mij ook gevraagd of ik interesse heb om een bijdrage te leveren aan de voorbereiding van het verkiezingsprogramma. Zodat wat dat betreft de Caribische landen beter tot hun recht kwamen voor de partij. Dat heeft natuurlijk heel veel ook te maken met de rol die Samira Rafaela natuurlijk ook sinds 2018 en 2019 is gaan vervullen als Europarlementariër. En toen hebben ook zij en ook Rob Jetten gevraagd van, zou je niet mee willen doen aan de Tweede Kamerverkiezingen? Nou, de bijdrage die ik kon leveren in het verkiezingsprogramma was een hele positieve. Vond ik heel veel dingen terug waarvan ik zeker weet dat jullie ze ook belangrijk vinden. Zoals het onderwijs, zoals de positieve samenwerking gebaseerd op respect en solidariteit. Zoals kwesties die te maken hebben met cultureel erfgoed, cultuur en creatieve industrie. Belang van inzet op discriminatie en racisme. Belang om inderdaad ook excuses aan te bieden met betrekking tot het slavernijverleden. Dat waren allemaal onderwerpen die ik terugzag. En dat gaf ook het vertrouwen om dus te zeggen, ik ga meedoen. Ik maak me kandidaat lid. En ja, toen begon, noem het maar de reis, de journey. Om inderdaad te kijken hoe ik op de lijst geplaatst kon worden door de lijstadviescommissie. Daar gingen heel veel assessments aan vooraf. Moet je een motivatiebrief opstellen. En dan krijg je heel veel gesprekken die je dan met elkaar voert. Debattrainingen. En daar kwam een mooie lijstadvies uit. En ik sta als de 20ste op de lijst. En daarmee gaan we natuurlijk, zijn we inmiddels al bezig met hard campagne te voeren. We hebben een nieuwe lijsttrekker natuurlijk, een vrouw, Sigrid Kaag. Heel sterk op haar eigen principes en een nieuw leiderschap. Wij vinden dat het tijd is voor nieuw leiderschap. Daar zetten we op in. Ze heeft een hele grote internationale ervaring. En dat zijn ook uitgangspunten die bij ons verkiezingsprogramma natuurlijk enorm passen. En ook in het belang van de Caribische eilanden spreken. Dus ja, dat zijn allemaal belangrijke factoren die hebben bijgedragen aan een ongelooflijke hoeveelheid motivatie, enthousiasme. Ik ben super blij dat ik hier gisteren ben geland, want ik was ook al een hele tijd niet op Curaçao geweest. Laatste was 1,5 jaar geleden, toen ik nog in Den Haag woonde. Toen ben ik vanuit Den Haag naar Curaçao gekomen. Maar het is alweer 1,5 jaar geleden. Het is ontzettend belangrijk om zeker tijdens deze pandemie, met alle impact die we meemaken, natuurlijk de eilanden en de mensen ook zelf te spreken. Het is een hele spontane actie geweest, Javier en Cynthia. En ik ben onwijs blij en ik hoor al van Javier en ik had al Entrevista Koen natuurlijk al een beetje op de radar gezien van wat jullie allemaal voor goede dingen doen. En het was een spontaan initiatief, een spontane kans die ik ook kreeg vanuit Ray Bodok, die het lijntje had gelegd. Nou, ik zei, Javier. En ik zit hier in Barrio Hotel, midden in Otrabanda. Ik heb net een rondleiding gehad van Koert Schoop.
En ja, ik zie allemaal ook hele mooie dingen ontstaan. Natuurlijk zijn er enorme uitdagingen voor Curaçao, voor Bonaire, voor Sint Maarten en Aruba. Dat weten we ook allemaal. Onze families gaan door toch wel hele zware tijden. Maar tegelijkertijd zie je ook dat er nieuwe initiatieven zijn die ten tijde van de pandemie het eigenlijk de kans hebben gekregen en het zelfs beter doen. En daar ben ik ook naar op zoek, want het gaat heel erg om een veerkrachtige samenleving. Dat heb ik ook bij tijdens Irma gezien, hè, als gemeenschappen echt tot op hun knieën zijn gebracht vanwege de impact van in dit geval een orkaan en nu vanwege de pandemie en die is ook nog eens een keer wereldwijd. Dan zie je dat gemeenschappen en buurten eigenlijk heel veel met elkaar eigenlijk kunnen doen en veel veerkrachtiger zijn dan we soms denken. En dat vind ik een hele belangrijke basis voor datgene waarvan ik denk dat ook de politiek daar veel gevoeliger voor moet zijn. En ik zou graag natuurlijk als Caribische stem in de Tweede Kamer komen. Want ik heb als gevolmachtigde minister ook wel gemerkt dat er een heel eenzijdig geluid wordt afgegeven in de Tweede Kamer. Ik ben geschrokken ook de afgelopen maanden om te horen toch hoeveel Antillianen, dus noem het maar de Caribische diaspora, niet stemt. Dus niet meedoet aan de democratie, zich niet gerepresenteerd voelt. Ja, dat moet veranderen. Want kansenongelijkheid is geïntensiveerd in Nederland. Dat heb je gezien op het gebied van of het nou de arbeidsmarkt is, op het gebied van het krijgen van een werk. Op het gebied van onderwijs hebben we ook heel erg druk bij onze studenten gezien. Op het gebied van wonen. En daar zetten we op in. En ik vind dat echt dus die representatie ontzettend belangrijk is. En dat ook zoals jullie je gaan interesseren in de politiek, meer gaan interesseren in de politiek. En meedoen aan de politiek, meedoen aan de politieke partij. Of ook je stem uitbrengen voor de toekomst van Nederland. Als ik het zo hoor, klinkt het zo interessant dat een hele stukje zeker dat je carrière en wordt doorgaan richting de politiek. En die keuze naar D66. De Koninkrijk zit nu met een hele wereld met een aanval. Dat is natuurlijk de COVID. Hoe ziet u eigenlijk de houding vanuit Nederland richting de eilanden met de COVID? Kunt u daar iets over zeggen? Ja, Javier, ik vind dat is ook onderdeel van mijn motivatie waarvan ik zeg dat er is een vervelende toon. Door heel veel, ook bijvoorbeeld Paul Comenentia en andere prominenten in de Caribische politiek of Caribische representatie wordt er heel vaak gesproken over schurende banden. En als je terugkijkt op 2020 was het absoluut geen schoonheidsprijs. Het bijdraagt aan een gevoel van wantrouwen. Mensen vertrouwen elkaar gewoon ook niet. En ik vind ook dat het is dan altijd met als er twee partijen vechten, dan hebben twee partijen schuld, zeggen we ook vaak van elkaar. Dus ik vind dat ook een belangrijk principe om altijd voor jezelf, bij jezelf na te gaan. Maar ik vind ook dat de toon en het principe van gelijkwaardigheid vanuit Nederland te weinig wordt laten zien. En dat stoort me. En ik zou dat graag anders zien. Dat is ook de reden waarom ik bijvoorbeeld inderdaad heel erg in D66 geloof. Omdat, en dat hebben ze ook in het verleden ook laten zien, met ook ministers voor koninkrijksrelaties, die ook op een andere wijze met de Caribische landen omgingen, op basis van respect, op basis van solidariteit, op basis van de kans om elkaar wederzijds te vergelijken, op basis van de kans of het principe dat je kansen bijvoorbeeld ook pakt. En dat moet anders. Het is natuurlijk enorm kwetsbaar op het moment dat je zo ontzettend wordt, met zo'n enorme impact wordt geconfronteerd van deze pandemie. Dat had bijna niemand voor mogelijk gehouden of ooit verwacht dat zoiets zo ingrijpend zou kunnen gebeuren. Met zo'n grote impact op de gezondheid van mensen, het leven van mensen en de schade die het heeft gegeven, ook nog steeds geeft aan de economie. Maar om dan de eilanden natuurlijk op die manier onder hoge mate van druk iets wat mij betreft te veel eenzijdig op te leggen, vind ik kwalijk. Hervormingen zijn nodig. Ik vind ook dat de eilanden ook daar veel meer aan moeten doen. Dus de eilanden zijn geconfronteerd met steeds meer concurrentie. Een economie die heel lastig is. Groeiende gebrek aan werkgelegenheid, werkloosheid.
relatieve armoede waar we mee te maken hebben. En onder die druk moet je dan inderdaad met Nederland in gesprek. En dat was niet makkelijk. En we zijn eruit gekomen in die zin dat er afspraken zijn gemaakt. Dat weten jullie natuurlijk ook. Die politieke afspraken zijn er. Dat betekent dat er ook nog invloed is om te kijken van op welke wijze die afspraken worden uitgevoerd. Maar ik kijk erg uit en ik hoop echt dat ik in de Tweede Kamer zit. Want die Caribische hervormingsentiteit, die Consensus Rijkswet, die is er nog niet. En die is ook nog niet op de agenda. Die komt ook natuurlijk niet meer voor de verkiezingen op de agenda. En ik zou hem erg graag in debat willen brengen, laat ik het zo zeggen. Jorien, ik heb ook een vraag voor jou. Je hebt gezegd dat je als gevolmachtigde minister heeft gewerkt voor Sint Maarten. Wat was daar je impact? Wat kon je daar in die rol doen? En wat zou je dan doen als je dan tegenwoordig nog steeds die rol zou hebben? Of wat zou je dan aanraden of als advies meegeven aan de huidige gevolmachtigde minister om iets te betekenen of et cetera? Ja. Laat ik vooropstellen dat ik wel heb ervaren dat de landen, dus de CAS, Curaçao, Aruba en Sint Maarten, die vertegenwoordigd zijn in de Rijksministerraad en dan met name natuurlijk dat Koninkrijk der Nederlanden, dat ik vind dat er meer aandacht moet zijn voor de politieke representatie in Den Haag. Niet alleen maar als er iets fout gaat of als er iets nodig is, maar dat moet structureel. Ja. Dus een positie van een gevolmachtigde minister, heb ik gezien, is ontzettend belangrijk. En er is mij ook bijvoorbeeld door Alexander Pechtold op het hart gedrukt van Jorien, zei hij ook altijd van, kom niet alleen maar voor de diplomatieke feestjes en de recepties en handen schudden en met lokale gemeenschap bezig zijn, met de Caribische diaspora. Onderschat je politieke representatie niet. De rol dat je voorlichting mag geven in de Tweede Kamer. Het feit dat je inderdaad maandelijks aan de Rijksministerraad meedoet, is ook al hoezeer het kort is en hoezeer er veel meer aandacht wat mij betreft naar uit moet gaan, is toch ontzettend belangrijk. En dat heb ik heel goed in mijn oren geknoopt. Vandaar bijvoorbeeld ook toen de geschillenregeling, Cynthia, aan de orde was. En toen was ik net begonnen, 4-5 maanden, toen kwam de geschillenregeling eraan. Ik weet niet of jullie hem kennen, ik neem aan dat jullie er natuurlijk ook over hebben gehoord en hoe dat eraan toe ging. Dat we er helemaal niet tevreden over waren. En dat ik ken hem zeer goed. Ik ken hem zeer goed. Weet je waarom? Want het is een thema al 11 jaar op de IPCO-agenda. Juist. Ja. Nou, en toen kwam die en dan kwam die en hij kwam en we zagen dat hij ineens, ik ga vertrouwelijk om met mijn rol die ik heb gehad in de Rijksministerraad. Dat wordt ook verwacht, dus ik ga daar ook echt niet over in details en dat ligt achter me. Maar ik zag ook dat als het gaat om agendering, van datgene wat je op de agenda plaatst van de Rijksministerraad, dat het heel belangrijk is dat je natuurlijk invloed kunt uitoefenen wanneer iets op de agenda komt. Want als iets 2 dagen van tevoren op de agenda komt en nog de gevolmachtigde ministers, nog de regering die je vertegenwoordigt, krijgt de kans en de gelegenheid om daarnaar te kijken en daar een standpunt over uit te brengen, dan is er natuurlijk wel een probleem. Dat heb ik bijvoorbeeld toen ook omgezet en ik zei, hoe kan het zijn dat als iets de eilanden aangaat en dat je dan iets op de agenda zet en dat je niet in overleg bepaalt of het klaar is om op de agenda te plaatsen? Nou, dat is bijvoorbeeld dan duik ik er ook in en dan zeg ik, er moet een basis zijn waardoor je dat met elkaar kunt afspreken. Als je afwijkt van een normale aankondiging dat iets 3 weken van tevoren op een agenda komt en dat wordt korter gedaan, hoe zorg je dat dat in overleg met het land die het aangaat, Curaçao, Aruba of Sint Maarten of alle 3, tegelijkertijd bij de geschillenregeling, hoe zorg je dat het in overleg wordt gedaan? Nou, dan zei ik bijvoorbeeld, er is een reglement van orde, Cynthia. Dus als antwoord op je reactie, er is een reglement van orde, maar die is gemaakt voor de ministerraad, de Nederlandse ministerraad. En die wordt dan eigenlijk met 1 of 2 aanpassingen ook gezegd van dan is hij ook van toepassing op de Rijksministerraad. Maar de realiteit bij de Rijksministerraad met 4 landen is heel anders. Nou, dan doe ik bijvoorbeeld een voorstel, dan ga ik met juristen ook aan de slag. Ik zeg, hoe kunnen we dat veranderen? En dat bedoel ik van, er is veel meer uit te halen. Wat de toekomst is van het Koninkrijk der Nederlanden is een tweede, waar iedereen voor kiest. Dat is een uiteindelijke keuze van de landen zelf. Maar tot die tijd werken we met het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden en vinden dat je die moet gebruiken om zoveel mogelijk gelijkwaardigheid daarin na te streven
En één voorbeeld daarvan, en dat is net in het Caribisch Juristenblad, is dat artikel ook verschenen van de hand van een jurist die toen met mij werkte, dat we hebben gezegd, er moet een reglement van orde komen speciaal voor de Rijksministerraad, waarin eigenlijk iets alleen maar geagendeerd kan worden als de gevolmachtigde minister van Curaçao bijvoorbeeld het daarmee eens is. Of, even in een heel ander zijstraatje, wie is de vicevoorzitter van de Rijksministerraad eigenlijk? Als de voorzitter, de minister-president niet kan. Ja. Zou het niet een hele belangrijke symbolische waarde hebben dat de gevolmachtigde ministers vicevoorzitter zijn van de Rijksministerraad? Want een Rijksministerraad bestaat alleen maar omdat er 4 landen zijn in het Koninkrijk der Nederlanden. Anders is er geen Rijksministerraad. Dat zijn voorbeelden, dus ik wil daarmee zeggen dat er binnen de context van wat we nu hebben, dat je verbetering kunt maken. Maar daar moeten we wel zelf mee komen. D66 heeft bijvoorbeeld gezegd, Cynthia, en daar zou ik me echt keihard voor willen inzetten, ook vanwege het gebrek, het democratisch deficit zoals we het zeggen, gebrek aan gelijkwaardigheid en gelijkheid binnen het Koninkrijk der Nederlanden, heeft bijvoorbeeld gezegd, in de Tweede Kamer komen rijkswetten. En die rijkswetten gaan soms onze eilanden aan. En daar zijn we dan te weinig van bewust. En dan passeert zo'n rijkswet in de Tweede Kamer. Maar er staan ook artikelen in en aspecten in die impact hebben op Curaçao of Aruba of op Sint Maarten. Nou, dan zegt D66, eigenlijk is dat niet juist. Wij vinden het belangrijk dat anders wordt geregeld. Waarom zouden we niet stemrecht geven? Als gevolmachtigde minister mag je voorlichting geven. Dat hebben we bijvoorbeeld bij de geschillenregeling, zoals je dan weet, GVJ. Misschien heb je ook geluisterd toen het in de Tweede Kamer werd behandeld. Dan komen gedelegeerden van de staten, komen dan afreizen naar Nederland om het standpunt te vertegenwoordigen. Maar geven alleen maar voorlichting. Hebben geen stemrecht. Nou, zegt D66, kunnen we verbeteren. Waarom nemen we inderdaad niet op dat als het gaat om dat soort zaken, dat gewoon de speciaal gedelegeerden voor die rijkswetten een stemrecht hebben. Dat zijn kleine stappen, maar moet je wel goed voorbereiden. En dat heeft ook zeker grondwettelijke consequenties, ook voor onze eilanden zelf. Maar ik weet zeker dat, ik sprak ook met de statenvoorzitter gisteren, met mevrouw Paletta. Zeg ik ook van, wat vinden jullie van dit soort voorstellen? Weet je wel, is dat nou iets waarmee we dus die verbetering kunnen doorvoeren? En dan wordt er wel positief ook op gereageerd. Dus dit zijn deel van de voorbeelden waarvan ik zeg, daar moeten we ons keihard voor inzetten. Het is belangrijk dat dan onze Caribische, Antilliaanse mensen op 17 maart ook echt meedoen en ook hun stem laten horen. Ik kan nog 20 andere punten noemen. Ik wil niet te technisch worden, maar we hebben op het gebied van die democratie en die gelijkwaardigheid in de democratie en de democratische vernieuwing hebben we gewoon een aantal punten die heel belangrijk zijn. We hebben op het gebied van onderwijs dat we ons duidelijk willen inzetten om op het gebied van onderwijs veel breder te werken. Op het gebied van cultuur, cultureel erfgoed. Op het gebied van, wat ik al zei, tegengaan van discriminatie en racisme moet er ook veel meer gebeuren. En met D66 zetten we ons daar heel erg hard voor in. Tezamen ook met het klimaat. Bijvoorbeeld een koninkrijksbreed, en dus ook voor de Caribische eilanden, ook een klimaatfonds in te richten. Zodat we veel beter kunnen monitoren en ook om kunnen gaan met datgene wat er de komende 15, 20 jaar op ons afkomt. Dus wat ik wil zeggen, Nederland kan niet bepalen wat er op de eilanden gebeurt. Er is zoiets als een koninkrijk en heel veel mensen dragen dat een warm hart toe en willen ook dat het blijft bestaan. En dan moet dat op een manier die past bij datgene wat er nu nodig is. De eilanden is belangrijk dat zij maatschappelijk, economisch, sociaal, democratisch verder versterken en groeien. En dat kan je alleen maar doen als je dat ook echt samen doet met die principes waar ik het al eerder over had. En, Wat je is dat een beetje wat je zei? Wat je bedoelde? Ja, en het roept dan vervolgens ook een vervolgvraag bij mij op. Want we constateren al jaren dat de relaties niet gelijkwaardig zijn in de Koninkrijk voor wat betreft politieke representatie van de eilanden. Ja. En dan vervolgens vind ik het heel nobel dat D66 dit opneemt om iets eraan te gaan doen. Maar ik vraag me af of er voldoende draagvlak daarvoor zal zijn. Natuurlijk kan je dat niet in een kristallenbol kijken. Maar we werken nog steeds met een coalitiesysteem in de Koninkrijk.
En naar mijn gevoel lijkt het alsof er nog altijd een politieke onwil is geweest. Hetzij opzettelijk of door omstandigheden, maar hoe dan ook. Het lijkt mij in ieder geval, ik heb de indruk dat er een politieke onwil is geweest, of er is, waardoor dit nog niet rechtgetrokken is. Hoe denk je dat, hurdle te kunnen overbruggen? Hoe zou je dat dan kunnen bewerkstelligen? Ja, Cynthia, dit is natuurlijk het punt. We leven in een klimaat, noem het maar wereldwijd, als je ook kijkt naar datgene wat er natuurlijk bijvoorbeeld in de Verenigde Staten is geweest met die insurrectie in het Capitol, ontwikkelingen ook in Nederland. Er is sprake van een populistisch, noem het maar, rechtser klimaat. Toch? Ja, ik heb een mening daarover, maar goed, ik begrijp wel waar je vandaan komt. Dus in dat populistische rechtser klimaat zijn er ook nationalistische tendensen. Mm-hmm. En we zeggen allemaal met elkaar, en dat zei Maria Liberia Peters ook heel nadrukkelijk altijd als politiek leider natuurlijk, en de adviseur nog steeds voor heel veel politici, all politics is local. Mm-hmm. Dus als je praat over koninkrijksrelaties, wat ik ook van de Tweede Kamerleden ook hoor, en van verschillende politieke partijen die zeggen, ja, dat koninkrijksrelaties dossier is het niet het meest sexy dossier. Nee, daar zijn we over eens. Ja, maar de Nederlandse politici die willen graag in dat commissie zitten, want dan gaan ze wel lekker langs de strand zitten. Ja. Precies. Nou, en dan ontstaat er ook heel veel gevallen natuurlijk. Dan moet ik ook andersom zeggen, onze politici die houden ook ervan. Want dan kunnen ze naar jullie familieleden gaan in Nederland. Dat is ook algemeen bekend. Als ze naar de vergaderingen zo gaan in Nederland, dan wordt het een stoeplijstje, want dan gaan ze bij friends en family langs. En uiteindelijk blijft het koninkrijk zo als het nu is. Ja. Maar zo mee zeg je dus ook, Javier, hoeveel warme en positieve en positieve ervaringen er dus ook zijn. En dat er dus ook vanuit heel veel verschillende partijen eigenlijk ook een interesse is om bij elkaar te blijven als koninkrijk. Maar dus bijvoorbeeld dan terug, ik vind het heel leuk om de interactie met jullie in jullie mediarol en jullie journalistieke rol ook altijd op te zoeken. Ik denk wel, en dat gebeurt denk ik door hele grote ontwikkelingen, door wereldwijde ontwikkelingen. Wat ik ook hoor is dat niet alleen maar door de zon en door de IPCO-relaties, maar dat er ook nog andere factoren zijn die bijdragen aan meer aandacht voor koninkrijksrelaties. En dat denk ik dat het ook te maken heeft met een soort geopolitiek. Weet je, van wat gebeurt er in Venezuela? Wat gebeurt er met de China-Verenigde Staten verhoudingen? Wat is er in Suriname gaande? Dus waar ligt de interesse in olie en in mensenrechten en in geopolitiek voor wat betreft het feit dat China zich duidelijk ook in de Amerika's, dus in Zuid-Amerika en het Caribisch gebied bijvoorbeeld bezighoudt. Dus ik merk bijvoorbeeld, er is dan bijvoorbeeld door zo'n internationale raad voor de veiligheid, wordt dan bijvoorbeeld een onderzoeksrapport uitgebracht die ook zegt, precies wat jullie ook zeggen, waarom is die koninkrijksrelaties, waarom wordt die zo slecht vormgegeven? Waarom wordt er zo weinig aandacht aan besteed? En wij bevelen aan om daar structureel veel meer aandacht aan te geven. En dat wordt door prominenten noem het ook maar in de CDA of in de VVD-politiek ook bijvoorbeeld benadrukt. Dus hoe moet je daar naartoe werken? Ik denk dat er al meer aandacht is door dit soort factoren van internationale politiek. Ik denk dat omdat je dus op basis van klimaatuitdagingen ook wel ziet dat je veel meer uit solidariteit en uit mensenrechtenperspectief met elkaar dat je elkaar behoort te helpen. En ik vind dat je tijdens die pandemie ook ziet hoezeer dus de waarden van opkomen voor naaste liefde, met elkaar steun geven aan elkaar, de zwakste beschermen. Dat die principes, vind ik, bij die pandemie in 2020 ook veel nadrukkelijker weer aandacht krijgen. Dus ik hoop er ook op dat er met de uitkomst van de verkiezingen op 17 maart, maar ook op de eilanden, dat er een signaal wordt afgegeven dat het met het Koninkrijk en met de Caribische eilanden serieus wordt genomen. En dat er dus inderdaad betere basis is om constructief, positief
met elkaar om te gaan. Maar dat gaat niet vanzelf. Representatie is ontzettend belangrijk. Representatie van mensen die de Caribische eilanden kennen, daar zelf vandaan komen, is onwijs belangrijk. Ik vind het ook echt bemoedigend, en jullie hebben vast ook gezien met de initiatieven, zoals Kleur de Kamer bijvoorbeeld, hè, dat er gewoon vanuit verschillende partijen gewoon heel veel mensen van de Caribische, maar ook met een andere biculturele achtergrond, nu ook dit jaar meedoen. Dus die diversiteitsdiscussie is in Nederland onwijs belangrijk. Op onze Caribische eilanden is dat geen politieke hot potato, maar in Nederland wel. En als je dat dus verder nastreept, heb je ook een stem die in de Tweede Kamer zorgt dat je dus die zaken moet agenderen. D66 heeft ook bijvoorbeeld een D66 Caribisch netwerk opgericht. Dylan de Romeo is lijstduwer op D66. Jurenne Kooi is lijstduwer op D66. Thomas Hellebrand met Roets, met zijn familie op Sint-Eustatius, is ook een lijstduwer. D66 Caribisch Netwerk is opgericht 3 weken geleden op basis van initiatief van Samira en Rob Jetten, naar aanleiding van hun bezoek wat ze in februari hebben afgelegd, om te zeggen, de Caribische agenda is belangrijk, maar dat gaat dus niet zonder slag op stoot. Als je D66 thematische afdelingen hebt, je hebt afdelingen voor Amsterdam, voor Rotterdam, waarom zou er ook geen D66 Caribisch zijn? Want met een D66 Caribisch ben je in staat om zaken te agenderen, om Tweede Kamerleden ook goed betrokken te houden bij datgene wat er leeft op de eilanden, prioriteiten en standpunten die we onder de aandacht moeten brengen, zodat we dat naar voren brengen. Want iedereen vecht om aandacht. En als wij met meer dan 200.000 mensen in Nederland ook wonen, en we hebben hier op de eilanden ook nog veel meer mensen die ook stemrecht hebben, is dat nogal wat. Er zijn bij wijze van spreken ook 1 miljoen mensen woonachtig in het buitenland, Nederlanders in het buitenland, die ook in heel veel gevallen stemrecht hebben. Maar wat vinden die? Wat willen die met de toekomst van Nederland? Jorien, we hebben nog 10 minuten te gaan, dus dan wil ik even overstaan, want nu zijn we echt inhoudelijk bezig met bepaalde thema's, die we graag andere keren meer inhoudelijk willen gaan, betreft deze thema's. Maar de verkiezing komt eraan. Focus je op de Caribische eilanden, mensen die hier wonen? Wat is jouw focus voor de komende campagne? Tijdens de campagne als je hier bent? Nou, ik heb natuurlijk tijdens de assessments voor de samenstelling van de lijst heel nadrukkelijk gehad over de relaties binnen het Koninkrijk. Dus tussen de Caribische eilanden onderling, de Caribische eilanden met Nederland. Bonaire, Sint-Eustatius en Saba horen daar ook bij, de 6 eilanden. Op basis daarvan is er een zekere focus voor koninkrijksrelaties. Dat hoort ook bij de ervaring en de inzichten en de ideeën die ik daarop heb en de bijdrage die ik daarop heb geleverd. Dus dat is 1 focus. Dus de Caribische mensen in Nederland, Caribische mensen op de eilanden die stemgerechtigd zijn en zich tijdens afgelopen week hebben geregistreerd. En dus het thema koninkrijksrelaties is voor mij heel erg belangrijk. Ik heb daarnaast ook wel een brede bestuurlijke ervaring. Ik ben minister van Onderwijs, Jeugd, Cultuur en Sport bijvoorbeeld ook geweest. Dus ja, belangrijk is ook dat je niet vooruit moet lopen van dat je in de Tweede Kamer komt en welke portefeuilles je krijgt. Dat is heel erg belangrijk om eerst dat goede resultaat neer te zetten en zoveel mogelijk zetels naar onze kant te trekken. En het gaat goed, want we zijn in de peilingen stijgen we. Maar een focus is zeker de Caribische thema's. Maar vorige week bijvoorbeeld werd er gevraagd of ik aan een debat mee wilde doen. Dat heette het Werelds Verkiezingsdebat. En dat werd gevolgd door mensen die in Canada en in New York en in Kathmandu en in China wonen. Weet je wel, die houden dus ook daar merk ik dat ik wel ook gevoel voor heb en dat het ook wel onder de aandacht moet komen. Omdat bijvoorbeeld die Nederlanders zich heel veel zorgen maken ook over hun toekomst. Bijvoorbeeld met betrekking tot het feit dat zij geen dubbele nationaliteit vaak kunnen hebben. En dat wel zouden willen. Enerzijds zegt Nederland bijvoorbeeld, moedigt jongeren aan om in het buitenland te gaan studeren. Voor je het weet ben je verliefd, ben je getrouwd en woon je met iemand in het buitenland. En dan kan je ineens niet werken of misschien geen huis kopen omdat je
dan de buitenlandse nationaliteit niet kunt aannemen omdat je dan je Nederlandse paspoort kwijtraakt. Nou, dat zijn ook onderwerpen waarvan het belangrijk is om daar de mensen in het buitenland met de Nederlandse nationaliteit ook op te representeren. Dus dat zijn wel invalshoeken die ik meepak. Maar ik vind het ook belangrijk om me in te zetten voor een hele sterke onderwijsagenda die D66 heeft. Die heeft een nieuwe onderwijsvisie gerepresenteerd. Waarin we bijvoorbeeld ook ons heel nadrukkelijk uitspreken over, naar aanleiding ook van de kindertoeslagenaffaire, natuurlijk ook weer een heel actueel onderwerp. Waar we ons bijvoorbeeld heel nadrukkelijk uitspreken ook over gratis kinderopvang, zodat wat dat betreft de kansenongelijkheid, dat de mensen die wel goed gebruik kunnen maken van kinderopvang en de mensen die die kans niet hebben, dat je dat soort ongelijkheden ook weghaalt. Dus onderwijs is een derde thema wat mij altijd, wat ik een warm hart toedraag. Ik vind ook dat gelijke kansen in het onderwijs voor onze Caribische mensen gewoon ontzettend belangrijk is. Dus als ik zo'n thema ook tijdens een campagne meer op de radar kan krijgen, voor ook andere mensen die zich op onderwijsportefeuilles bezighouden, vind ik dat alleen maar een kans voor onze Caribische studenten bijvoorbeeld. Ik ben echt geïnteresseerd in dat thema onderwijs. Ik ben gelijk gaan kijken op jullie website, zie ik Vrij zijn begint met onderwijs. Het is een mooie thema. En ik hoop dat het ook, ik heb natuurlijk het stuk niet doorgenomen, maar dat het voor het hele koninkrijk bedoeld is. Want de eilanden die hebben echt heel veel nodig qua hulp in het onderwijs. En heb je gezien dat het, volg je de discussie over die Caribische hervormingsentiteit en de landspakketten en de afspraken die daarover zijn? Ja, want onderwijs staat er ook op, hè? Ja, en Nederland heeft al 28 miljoen euro gestuurd naar Curaçao bijvoorbeeld voor het onderwijs. En vandaag was de minister van Onderwijs in het spotlight met een programma. Die vertelde over de restitueren van dakken van scholen. Ik had net een voormalig programma gezegd, terwijl ik het heel erg vreemd vind, want de minister daarvoor, die had het over zonnepaneel op die dakken. En nu komt deze minister, die heeft het over de nieuwe dakken voor de scholen. Dus ik snap het een beetje niet, maar daar willen wij nog in gaan duiken. Om een beetje zicht te krijgen wat het is het precies de bedoeling van 28 miljoen. Want ja, ik doe er zelf ook aan mee, want ik ben werkzaam ook nog bij het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Sport. En dus die landspakketten zijn ontzettend actueel. Maar goed, het gaat ook op dit moment, naar mijn mening, ook op het vinden van de juiste toon waarmee er samengewerkt wordt voor de komende 6-7 jaar. En wie wat doet en welke prioriteiten inderdaad worden gesteld, zodat er uiteindelijk oplossingen komen die niet eenmalig zijn en dat je over 3-4 jaar weer dezelfde problemen hebt. Zoals inderdaad het onderhoud en het achterstallig onderhoud van de scholen op onze eilanden is natuurlijk een hele gevoelige zaak. En als je al hier niet goed in het onderwijs investeert, dan krijg je natuurlijk ook kinderen of jongeren, als studenten die dan verder moeten, die zitten dan eigenlijk al op 1-0 achterstand. En dan zitten ze op 1-0 achterstand en dan komen ze naar Nederland in een totaal andere maatschappij, waarin we steeds meer jongeren zien die niet onder begeleiding ook komen, die zelf komen, die worden door hun ouders zelf naar Nederland gestuurd. En dan komen ze in het onderwijs en dan zijn ze eigenlijk op zichzelf aangewezen. Wat ga je daar ook aan doen? Dus de investering is niet alleen maar op de eilanden, maar de investering is ook gezamenlijk, omdat nog steeds ontzettend veel studenten niet alleen maar naar Amerika gaan, niet alleen maar op de eilanden studeren, maar ook naar Nederland gaan. Dus dat moet je in heel goede samenspraak met elkaar doen. Ja. We hebben hier een volger die zegt huisvesting ook iets dat zo snel mogelijk moet aangepast worden. Pas en toewijzen heeft niet gezorgd voor het verspoedigen en afwerken van het wachtlijst. Is ook de wachtlijst in Nederland? Ja, in Nederland, ja. Ja, er is een heel groot woontekort. D66 heeft
een ongekend aantal woningen erbij gebouwd, maar dat is niet eens genoeg. Ik bedoel, D66 heeft op het programma voor de komende 4 jaar dat er 1 miljoen huizen bij moeten komen. Dus dat zegt al dus iets over de woningnood. En met name voor hele andere type woningen, kleinschalige woningen, woningen voor studenten, voor kleine families. Dat is een heel groot probleem. En zeker in bepaalde steden. Dus hoe doe je dat? Hoe kan je inderdaad zorgen dat er huisvesting bij komt, maar ook zorgen dat er ook niet wordt gediscrimineerd. Dat is ook belangrijk voor ons natuurlijk. Dat er, nou ja, goed, dat heb je ook nu met die toeslagenaffaire ook gezien. Dat je goed moet opletten, dat ook bij die woningbouwcorporaties, dat iedereen zijn recht krijgt en zijn kans krijgt inderdaad om die fatsoenlijke woning voor hemzelf of hunzelf en hun families te krijgen. Dat is een belangrijke vraag. Speerpunten zijn wonen, zijn klimaat, zijn onderwijs en een economie waarin iedereen ook weer recht heeft en kans krijgt om mee te doen in een maatschappij en een economie. Waarin je ook het risico's, wat je nu ziet, dat er een soort tweedeling ontstaat van ZZP'ers die bepaalde dingen mislopen, dat die ernst daarvan wordt weggehaald. En dat iedereen mee kan doen en dat je dus in feite ook werk maakt dat welvaart wordt gedeeld met elkaar. En dat dus die ongelijkheid die je wel degelijk ziet dat die toeneemt, dat wordt omgezet naar vele grotere maten van spreiding van welvaart en kansen waarin iedereen echt mee kan doen en die 1 of 2-0 achterstand wordt weggewerkt. Ja, dat zeker weten. Jolien, we hebben gezegd ongeveer 45 minuten. We zijn bijna bij onze tijd. We willen jou bedanken voor het moment die je hebt gemaakt voor ons, tijd die je hebt gemaakt voor ons. En hopelijk zien we jou nog een keer, of een paar keer nog, als je dat zelf willen, op onze platform. Om te blijven communiceren met onze mensen. Wij hebben, ik wil niet zeggen dat wij de grootste zijn qua contact binnen de Koninkrijk nu. Maar we hebben zeker best wel veel volgers die onze platformen volgen. Ja. En we willen graag informatie blijven vergaren richting onze mensen in Nederland, maar ook onze mensen op de eilanden die kunnen stemmen voor de Tweede Kamer. Ja, ik vind het ontzettend leuk dat ik je met je heb kunnen kennismaken, met jullie heb kunnen kennismaken. Ik heb je nu op de knop op de telefoon, dus je kunt zeker je kunt verwachten dat je van me hoort. Want ik vind dit soort platforms van inderdaad de Caribische diaspora ontzettend belangrijk. Ik hoop ook dat er veel, als ik nog een keer kan uitgenodigd word, dat er ook veel interactie kan zijn. Weet je, dat vind ik ook heel erg belangrijk om echt te horen van wat er onder mensen leeft. En ik ben 20 februari weer in Nederland. Dus dan zitten we ook weer in dezelfde tijdzone. Dus het zou geweldig zijn als ik die kans krijg. Voor nu hoop ik dat jullie, omdat ik ontzettend veel waarde hecht aan jullie in jullie rol als journalisten en media en dit soort type nieuwe media, met online media en nieuws, dat jullie een rol zullen spelen om van die lage voter turnout, om het maar zo te zeggen, van 15-20%, dat we echt gaan groeien naar een hoger niveau. Ik vind het zo ontzettend belangrijk, en als ik mijn familie ook spreek en zeg, ja, maar we wonen al 10, 15 jaar in Nederland, maar we hebben nog nooit gestemd. Ja, ik hoop echt dat dat beter gaat en dat we mee gaan doen en dat we onze stem gebruiken en dat we ook zien dat die stem ook in de Tweede Kamer terug te zien is na 17 maart. Zodat je ook merkt dat er aan zaken die ons bezighoudt echt actief wordt gewerkt. Maar jullie hebben daar ook een hele belangrijke rol in. Natuurlijk zijn jullie ook bezig met de politiek hier. En ik zag ook allemaal canvas-activiteiten en ze waren aan het flyeren hier. Dus daar ga ik lekker nog 2 dagen van genieten. En met verschillende politici hier ook spreken. Maar ja, jullie hebben een onwijs belangrijke rol. Om dus met zoveel volgers die jullie hebben, ze aan te moedigen dat jouw stem onwijs belangrijk is. Dat het een stemrecht is dat je hebt. Dat heel veel mensen in de wereld helemaal niet eens hebben. En dat je daarvan gebruik kan maken om jezelf gerepresenteerd te worden. Het is belangrijk voor onze families, voor onze kinderen.
Ook al woon je hier op Curaçao, vaak heb je familie of je kinderen die in Nederland studeren of wonen. En dat soort type dingen mogen we niet vergeten, weet je. Dus die stem telt. En ik hoop dat jullie dat blijven uitdragen. Zeker weten. En wij blijven dat doen. Morgen tijdens het programma van Gwendel en Jaap is de gast meneer Chris van Dam, Tweede Kamerlid van CDA. En volgende week hebben wij een andere Nederlander die belangrijk is voor het hele Koninkrijk en zeker voor de Curaçao nu. Ik ga de naam nog niet benoemen, maar die is onze gast. Volgende week vrijdag, rond woensdag, donderdag zullen wij de flyer zetten. Want als we het van tevoren zeggen, dan hoorden wij hem bij een andere media. En dat willen wij natuurlijk niet. Maar wij zijn zeker bezig met de verkiezingen op Curaçao. Tegelijkertijd ook hier in Nederland. En wij gaan erdoor. Dus wij willen graag jou in de toekomst weer te kunnen spreken. Ja, graag. Je kunt van mij, ik ga zeker ook ik stuur je een appje van de week. En ik ga een alert zetten op jullie programma ook. Dat ik notificatie krijg op de programma's en wie er op de agenda staan. Zodat ik ook als luisteraar ook mee kan doen. Want dat zijn dus ook de manieren om, zeker omdat je kunt niet bij mensen zo makkelijk in de huiskamer komen. En zeker niet natuurlijk in Nederland. Dus het zijn hele goede manieren om toch met mensen in contact te zijn. Dus ik ga luisteren. Heel veel succes. Oké, dankjewel. Fijne avond. Jullie ook. Fijne avond. Ja, succes. Fijne avond. Doeg. Cynthia, bom programa. Seguro. Me te quiere que Yorina dona bastante información, hopi amplio, ela explica hopi cos, me te mira que tenho hopi pergunta também que passa den comments, né? Pero me te quiere seguro, lo te vale la pena para Yorin bi un bia mas, caminda ku elo por ta maneira e mesa bisa interactar também com o público, que tá wagnos, que tá signos, de tal forma que pergunta aí também para o contestador dizer. Seguro me te quer cita para um bom programa que vai começar por lo menos uma apertura na Kiko eta para junto com seu partido, então logo que não tá pensa de pornificar em geral, pero seguro para nossa comunidade de lá nos bisa holandês na caribense. Seguro. Award la permitir missionan, permitir mudar assim de eigenlijk foi minha cabeça mudar to aqui. A mim bisa bos nang manhã que eu aqui que nós começar com nos dia da becana. Primeiramente 3 horas nós vai ter cross post junto com Caril Monte e sua masterclass com ela start com International Wisdom Academy da apresentar a masterclass seção de quadro de transmissão de conhecimento, lota Bibo, den cadena junto com nossa plataforma entrevista com esse 3 horas de manhã que eu que nós está seguindo depois para 4 horas com Edzard Ravelli. Edzard lo vai ter manhã que eu que então tem pergunta com Edzard Hassi e então su contesta de budget não, mas que já lo mira e flyer subi de nossa plataforma não, mas o falta que na meta do ano ordem de Curaçao com lá de outro. A Ravelli tá, se vou pedir da minha Ravelli tá 4 horas, não? Mas bro, é ordem de Curaçao com lá de outro, me que a Ravelli tá 4 horas de Herty Martina te visa ya 3 horas para 4 horas. Dus Ravelli tá 4 horas de Holanda. Depois nós temos setor de Holanda, Gwendel, o Jaap. Depois nós temos Nebor de Holanda, met tamante na Holanda, na ja amen het opdoen de horário não. Yes. Tava uma mabulo hoje, passou é flyer de senhor Monte da Trade para hora de Curaçao, dus e não tá para o Nebor de Holanda, nós também tem a Grand Slam com Didi Gregorius, manhã que eu que Bono befaya e programa aqui anto ora de caba de limpia e base nós também bini com bateador com opinião tava da espera de bater se que nós aqui de nossa plataforma entrevista com anto manhã tá é dia para nós apresentar a senhora Elsa Rosendahl, o líder político do Partido Democrata, que vai estar junto com nós aqui de plataforma entrevista com Yes. Opiniende a pedir nós para a senhora Rosendahl Bini, opiniende a inbox dos quando nós com nós nota entrevista, nós aprova toda maneira para chegar na dia, nossa usa até essa é tática na periodístico, na entrevista, o mês que foi isso hall,
pero su consejero andaba de asina stabil, nan aqueda wante, então, por fim não se chega na dia que amanhã que Deus quer, o senhor Elsa Rosendal, líder político do legendário Partido Democrata, lo vai estar junto conosco aqui na plataforma entrevista com outra expectativa, me sabe que também tem outra pergunta, também tem outra rende, que os 5 da entrevista aqui, que se mês prometo Elsa, nós estamos no terreno, vamos criar tranquilidade, fala um pouco, vamos criar a cabeça, modo que nós possamos subir depois do senhor Elsa Rosendal, com mente fresco, para nós vamos conteúdo do Partido Democrata. Vamos papo de amanhã com Deus que tiene que estar de cola para la gaman, tiene que estar de cola para pro, tiene que estar tudo costa aí, pero amanhã que Deus que o senhor Rosendal me explica-nos como o Partido Democrata para a comunidade de Kosovo. Sem partido a passa mais a outra lei social mesmo na Kosovo do passado. Me que está aqui que também há adaptação de lei não que portanto em 40 anos começou a adaptar. Me que está aqui que também há criar possibilidade na novo. O senhor Rosendal tem uma página de Kosovo tem trabalho de quase 50 milhões de bumi te volgen através de anos aqui. Que conosco também há o trabalho para a comunidade aqui. O senhor Rosendal realmente me dá de expectativa para amanhã que Deus quer. E não tem nenhum caminho para não? Me entende que não me bobiste para para este lugar de será no lá, não lá mas sabe como camisa para amanhã que Deus me vestir para a senhora Elsa Rosendal. Que me indicionam queda pendiente, mas que já flyer aqui também do subir de não sei não follow nos de Instagram se bom mídia bom, pero me que flyer aqui passa de Facebook, já não de Instagram. Que me diz se bom follow nos de Instagram, botar adelantar que tudo está passando, então olha aí, é o qual que a mim tá falha cada vez que nem você não imagina você mesmo, fica sabe um papel para mim que tu ora não de Kosovo lá no evento, toque me te quer assim falta. Eu de você não tô você vez que a mim so olhar você tem flyer que lá acaba para você pode seguir nós. Anto. Yes. Você não dá me um gosto novo, não? Cíntia? Seguro que sim. Novo aí. Ele me timar um preview de negócio de Luna. Né, eu acho que nem não dá me, né? Eu busquei ele yes aqui. E because novo de Jaluna, passou Jaluna wordt oficialmente Cynthia Ricardo está lança seu primeiro programa se que nós oferimos sua plataforma, de boa plataforma. Cynthia também tem a parte de apresentadora oficialmente que diba nang para assinem me foi fly na man para assinem que da dona nós ainda nang cátedra de conteúdo, desse pelo qual que nós trabalhamos. Cynthia também está join com seu próprio programa, então nós trabalhamos com um conceito novo, um conceito que não conhece outro caminho, nós trabalhamos com esse aí, Jaluna próximo, aqui, na plataforma. 7 perguntas em 21 minutos. 7:21, Cynthia representa Jaluna Award. Quanto hora está, Cynthia? O que me tá muito bruada em hora. Nós, gumi, na minha passou Nossa. de 4 horas da tarde. Sim. Então, até se me não larga de me entender, você nem me bisa me ver o agenda. Sim, 3 horas. 3 horas ela avisa, acaba. Ela, nossa, mira, é indicação de 3 horas. E olha, 3 horas para 21 passar de 3. Exato. Tá. 7:21, hoje me dá a conexão aqui, 7:21, pelo qual o centro, of 21:7, pelo qual o centro representar a Luna World. Anto, 4 horas de tarde, de parte do líder, Antonetti, trabalhando de outro bom para a Luna, que mencionam, dependiente, passou a Hópicos, caiente da Beting, e dia aqui, na plataforma entrevista. Realmente, nós estamos contentes, orgulhosos, e nós estamos realmente honrados com a presença. Sei que nós entrevista com a Iera, depois que nós estamos em entrevista com o doutor professor, me dá seu nome, olha que senhor, seu nome. Senhora Flora Hout. Flora Hout Apple. Yes. Vou mesmo para mim, depois do programa, quanto ainda quer discutir o tema aqui, ou para mim, a ver quanto caminha na papia e que da papia, e coisa aqui. O mensagem é, nós está cana.
que mente que era pendiente para ser vez que botar seguir mira e seguir a oportunidade de discutir, debatir com outro. Menos a nossa se ele sano, menos a nossa se ele sem ofensa, sem vida personal. Construtivo. Nossa cara. Até nossa que cara, a Luna dentro de parte do líder Gibi Sanchez. Também tem líder não realmente também tem junto conosco. Não, amanhã já domingo, eu digo que fico você tem amanhã com você. Que me que dá tranquilo. Amanhã já domingo, já Luna fico você tem back. Sortimenta proximamente. Que me nós temos costa bom, costa grande, e tinta que dá amplia. Sanchez da ponta para Berta Sanchez, porque me bem, o que programa de dia 29 de janeiro. Me ilustrado, toch? Me vizinha Vojoyce Sanchez. O Santa que era punta, mas sim, todo dia mesmo, me gosta tanto, mas nem quatro ainda, né? Todo dia não gosta tanto, né? Tan quatro. Me vizinha Vojoyce, nós está bem com nosso contato com o vizinho de aqui, nós vamos contato com ele. Pero queda pendiente, que costa bom, costa grande na caminho para entrevista com e nós está queda quieto vai inovar para água. Gente, danke para onde como ver. Na ordem, para mim é prazer, seguro. De aqui não, também nós está, mas um saludo para Neti, que a não porta para ter, me está querendo não assim isso falta, pero nós está pede aqui não, então para todos nós porta ter programa bom, balançar junto, que nós para conversar com o Yorim também a noite. Seguro. É isso, não, lá que nós vamos sign off, essa aqui é a última programa para a AUE, estava tão prazer de poder seguir, prazer de estar de democracia, lá que nós vamos amanhã com o seu poder. Tchau. Boa noite, Durene Drumidushi. Bye.